groeves blijven geheimzinnig. Wat zit erin en wat heeft er vroeger in gezeten, is ook de vraag hier bij de Bonsdalgroeve. En daar heeft Loek veel in gezeten vroeger, hè? Ja, dat klopt zeker. Ja. We staan hier bij de Bonsdalgroeve. In deze groeve hebben blokbrekers eigenlijk eeuwenlang mergel gewonnen. Maar in 1944 bouwden de Duitsers deze groeve om tot een soort oorlogsfabriek. Een ondergrondse werkplaats, onder de grond, veilig voor de geallieerden. En het was eigenlijk een werkplaats om vliegtuigmotoren te reviseren, maar ook om te repareren. Duitsland had op een gegeven moment rond 1943 hadden ze heel erg last van de Amerikanen en de Engelsen die hun oorlogsfabrieken deden bombarderen. Daarom dat ze eigenlijk, en om die reden moesten ze op zoek naar een soort van bomvrije oorlogsfabrieken. Ja. En daar kwam een zoektocht door heel Europa kwam daar aan te pas. En dan kwamen ze al heel snel uit bij groeves, mijnen en dat soort dingen. Ja, en dan kom je natuurlijk al heel snel uit in Zuid-Limburg. Ja. De reden waarom dat ze precies voor de Bonsdalgroeve hebben gekozen, ja, daarvoor kunnen we een stukje verder. En dan kunnen we zien waarom dat ze daar voor deze hebben gekozen. Zo, het lijkt een beetje Jurassic Park, hè? Ja. Het kentje van Limburg. Ja, zo'n prachtig gebied. Zo'n prachtig gebied, zeker. Nu een mooi natuurgebied. Dit was eigenlijk tot 2009 was dit een open dagbouwgroeve waar echt machinaal op grote schaal mergel werd gewonnen. En ja, de reden waarom dat de Duitsers uiteindelijk de Bonsdalgroeve gekozen hebben, heeft alles te maken met deze open dagbouwgroeve en met die mergelwinning. Ten tijde van de Eerste Wereldoorlog, Nederland was neutraal en wij mochten geen handel drijven daarom met andere landen, met België en met Duitsland. Maar wij waren wel afhankelijk van die landen voor onze kalk, omdat kalk en kalkpoeder, dat was nodig voor de bemesting van onze landbouw. Dus wij moesten op een gegeven moment zelf aan kalk komen. En wat hadden wij toen? Hier, deze mergel. En toen op een gegeven moment werden die mergelvoorraden in Zuid-Limburg die werden weer interessant en ook weer relevant. Waardoor er dus op hele grote schaal op heel veel plekken, waaronder hier, open dagbouwgroeves van mergel ontstaan. Je had natuurlijk hier de mergelwinning, maar ja, die moest dus door het hele land verspreid worden. En daarom faciliteerde de Nederlandse overheid eigenlijk de familie Keurs met een spoorlijn tot de ingang van de Keursgroeven. Eigenlijk tot de fabriek, tot het fabrieksterrein van de Keursgroeven. Omdat ze dan hun materialen en ook de kalk zelf gewoon konden vervoeren en transporteren door heel Nederland. Ja. Dus eigenlijk dat hier een spoorlijn lag, was voor de Duitsers eigenlijk cruciaal toen zij in 1943 op zoek gingen naar plekken. Want er lag op tientallen meters van de Bonsdalgroeve lag eigenlijk al een perfecte infrastructuur. Waar zij eigenlijk gewoon zo op konden aansluiten. Ja, dit was eigenlijk een gespreid bedje voor de Duitsers om hier een oorlogsfabriek te gaan starten.